Het muziekje onder je videofilmpje zorgt altijd voor een nog leukere kijkervaring. Gebruik ten eerste altijd rechtenvrije muziek. Dat betekent muziek waar geen copyright op rust. Veel videobewerkingsprogramma's leveren standaard al wat muziek mee die je kunt gebruiken. Net zoals je een videobestand importeert, kun je ook een audiobestand importeren in je videosoftware. Ik gebruik Final Cut Pro om te monteren, maar deze methode werkt in de meeste videopakketten op een soortgelijke manier. Eerst importeer je het audiobestand in je videoproject. Dan plaats je het audiobestand in je tijdslijn. Het volume staat op de hele tijdslijn op één vast niveau. De stukken waar je voice-over hebt ingesproken of waar je het filmgeluid goed moet kunnen horen, die moeten natuurlijk zachter zijn. Kijk naar de volumeregeling van het audiospoor en maak zogenaamde fades. Meestal kun je op de volumelijn klikken om puntjes te plaatsen en op die manier kun je invloed uitoefenen op het volume. Afhankelijk van het voice-over volume laat je de muziekvolume een behoorlijk stuk zakken. Ik kies zelf meestal voor ongeveer 15 decibel minder. Zorg ervoor dat het geluid geleidelijk zachter wordt door een schuine lijn te maken. Dit geldt ook als je het volume weer terug laat komen. Dat is een zogenaamde fade. Experimenteer hier een beetje mee en je zult zien dat je video nog professioneler overkomt.